Ja, dat is toch prachtig. Dat is toch een mooie kerstgeschenk. Ja, het is leuk dat het gedaan wordt. Het is er gewoon een stukje waardering ervoor. Ja. Voor mensen die niet veel te besteden is dit heel mooi. Nou, hier is een initiatief genomen om mensen die weinig financiële middelen hebben, om die voor de crisis de kans te gaan om nog het hier mooi te hebben. Er zijn fjouwe kapsters uit Snits en omgeving die hun eerst gratis ombeen hebben. Nou, en daar hebben we dankbaar gebruik van maken, zou je hem zeggen. Kwam ik samen mee op zonder dat ik er benauwd had, samen met Cor. En om ik wat te Jan zou aan de meesten, want de kapper is vaak hartstikke duur. Dus zou ik toch wat doen, want het is voor mij een kleine moeite. Maar iets lieds kijken gewoon hier en oren heel groot plezier van. Ja. Een botlijntje? Ja, nou, het moet kort en ja, het moet niet te lang. Ongeveer om bij mijn oren. Zo. Oké. Alsjeblieft. Nou, hartstikke bedankt. De schuilplaats. Het is een stichting, een christelijke stichting die zich inzet voor mensen onder de rollen van de samenleving. En wij hebben 2 keer per week kunnen mensen hier gratis een warme maaltijd krijgen. Het is toch wel leuker als dat je alleen gaat zitten of je komt bij een groep mensen. Nou, dan heb je altijd een praatje. Ja, dat is gezellig. Ja, gewoon een plek waar mensen voor je klaarstaan, wat voor je over hebben, wat voor je doen willen. Ik kom 2 keer in de week hier om te eten. Nou. Ja, en als je weinig besteden hebt, dan is het wat mooi dat je dit kan doen. Kijk, wij zitten nu in crisisopvang en waardoor wij dus nou weinig te besteden. En een kennis van ons die ging hier dus al heen. En die heeft ons hier meegenomen. We zijn eerst met z'n 5 geweest en nou, mijn beide zonen zitten op een andere school. En nu komen we met z'n 3. Ik leef zo'n 20 mensen. Oké. Dat wil nogal wat. Ja, dat is een heel mooi aantal. Voor zijn eerste keer is dat zeker hartstikke leuk. Ik heb er van hier die wie zelfs voor de eerste keer in het leven knipt. Nou, dat is toch wel heel bijzonder. De dochter is ik maar. Ja, die zit naast me. Dost het ik zo kort als die mem? Nee. Is er nog wel thuiskomen? Jawel. Mijn man zal het niet leuk vinden, maar ik moet het mee dragen en hij niet. Zo. Dat is een hele verandering. Ja. En bliert? Ja, zeker weten. Nou, mooie criesdagen maar vast. Zeker weten, jullie ook.